Mijn naam is Jan Arnoudsen. Ik ben opstapper bij KNRM Katzand. Vandaag hebben we onze landelijke open dag. Dat betekent dat alle stations van de KNRM vandaag open zijn voor het publiek. Alleen donateurs kunnen meevaren of mensen die donateur worden. Die kunnen ook meevaren. En waar staat de KNRM voor? De KNRM die staat voor het omniet redden van mens en dier op het water. Dus dat betekent dat onze dienstverlening gratis is. Dit doen we hier in Katzand al 125 jaar. Dus van het jaar hebben we ons jubileum. En heb je van het jaar nog bijzondere dingen meegemaakt? Ja, dit jaar zijn onze collega's van Breskens uitgevaren voor een paar potvissen. Ze hebben ook nog een hertje terug het land op kunnen brengen. Daarnaast zijn we ook nog weg geweest voor een paar kano's die in de problemen kwamen. Toen het nogal aan het stormen was. En toen hebben ze ons ook opgeroepen om assistentie te verlenen. Ik ben Stefan Akker. En u bent opstapper in opleiding. Wat is een opstapper? Een opstapper? Opstapper is iemand die werkzaamheden verricht aan boord van een schip. Die de commando's uitvoert die de schipper geeft. Wij lopen gewoon mee met de rest van de bemanning. En aldoende zien wij wat wij later ook allemaal kunnen doen. Ja, eigenlijk in de praktijk leer je het beste. Je moet je ogen de kost geven en goed kijken hoe de rest handelt. Van iedereen leer ik wat. En het is een goede sfeer. Gewoon een gezellige ploeg. Joosjan de Bruyne. En andere te Bruyne. En hoe was het om mee te varen? Ja, het was heel erg leuk en ook heel cool. Ik zat voorin naast de bestuurder. En ik vond het best wel spannend eigenlijk ook. En wat vond jij ervan? Ik vond het ook leuk en spannend en ik stond eigenlijk voor een heel groot deel buiten. En was je niet bang om eraf te vallen? Nee, dat gebeurt niet zomaar, denk ik. Kennen jullie de KNRM? Ja, ik ben zelf ook redder aan wal. En dan ben je een soort donateur. En dan krijg je ook een bepaald blad thuis gestuurd en zo. Ik ken de KNRM, want mijn oom die werkt daar. Nou, nog veel plezier vandaag. Ja. En tot ziens. Dag!